Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Dans son palais, tout s'écrit. Dans son palais, tout s'écrit. Dans son palais, tout s'écrit. Acclame ton Dieu très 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 fort. Prenons nos places. Laten we onze plek nemen. Alléluia. Halleluja. Merci Jésus. Dankjewel Jezus. Je sais que le corps est faible. Ik weet het lichaam is zwak. J'ai même des difficultés avec la voix. Ik heb zelfs moeite met mijn stem. Mais l'Esprit de Dieu est là. Maar de geest van de Heer is daar. Alléluia. Halleluja. Que Dieu soit loué. Alle glorie aan de Heer. Aujourd'hui, c'est notre dernier jour de notre séminaire. Vandaag is onze laatste dag van de seminar. Notre séminaire qui avait pour thème Onze seminar met een thema. qui demeurera dans la Sainte Montagne. Wie zou blijven op de heilige berg? Je bénis mon Dieu pour tous ceux qui étaient là présents. Ik zegen mijn Heer voor ieder die aanwezig was. Pour toute personne qui était parmi nous pendant tout ce temps qu'on Voor a passé. iedereen die met ons was gedurende deze hele moment. Que Dieu soit loué. De glorie aan de Heer. Alléluia. Halleluja. Hier, nous étions ici encore. Gisteren waren wij hier. Depuis le vendredi. We waren hier vanaf vrijdag. Et nous sommes sortis ce matin. En we zijn deze ochtend uitgegaan. Et la main de Dieu est parmi nous. En de hand van de Heer de schare is boven ons. Alléluia. Halleluja. Ceux qui étaient là peuvent le témoigner. Degenen die aanwezig waren Que kunnen Dieu nous a getuigen. vraiment fait du bien. De Heer heeft ons goeds gedaan. Alléluia. Halleluja. Et je n'ai même pas eu le temps encore de dormir. Ik heb niet eens tijd gehad om Je te suis resté rusten. debout. Alleen maar staand. Quand je lisais le thème de notre séminaire, c'est qui Wanneer ik demeurera dans la praat over montagne het sainte. thema van onze seminar. Wie zal blijven op deze heilige berg? Nous avions dit ceci, We hebben dit gezegd. que la montagne sainte, De heilige berg. c'est là où il y a son présence. Daar is waar zijn aanwezigheid is. Alléluia. Halleluja. C'est là où on est en train d'aller rencontrer le Seigneur. En daar komen wij de Heer tegen. Le souci de notre Dieu De verdriet van ons God est que nous puissions demeurer là où il se retrouve. is dat wij blijven daar waar hij zich bevindt. Parce que c'est dans sa présence Want in zijn aanwezigheid que nous sommes bénis. zijn wij gezegend. La Bible nous dit De Bijbel zegt ons. que lorsque nous nous approchons de sa présence, Wanneer wij nader tot zijn aanwezigheid nous komen, sommes bénis. zijn wij gezegend. Alléluia. Halleluja. Que tous ceux qui s'approchent de sa présence, Ieder die nader tot hem komt, ils doivent croire que ce Dieu est vivant die moet geloven dat God et levend il est le is. Dieu qui bénit. En hij is een God die zegent. Alléluia. Halleluja. Comme toi tu es cet après-midi dans sa Omdat jij présence, hier bent in zijn tu ne aanwezigheid. retourneras pas de la Jij même zal niet manière. terugkeren op hetzelfde manier Si waarop tu je le bent crois, dis gekomen. au nom Als je de gelooft, Jésus. zeg in de naam van Jezus. Alléluia. Halleluja. Et nous avions vu dans les livres des psaumes We hebben gezien in het boek van Psalm. que tous ceux qui veulent s'approcher au devant de sa présence, Ieder die in zijn aanwezigheid wil komen. ils doivent, bien aimé, il y a une sélection. Er is een selectie wat plaats moet vinden. On nous dit qu'ils doivent avoir les mains innocentes. Deze persoon moet een onschuldige hand hebben. Ils doivent avoir un cœur pur. Die moet een pure hart hebben. Tu ne peux pas entrer dans la présence de Je Dieu kan niet in de aanwezigheid van Christus si komen. tes mains ne sont pas innocentes. Als jouw handen niet onschuldig zijn. Si ton cœur n'est pas pur. Als jouw hart niet puur is. Donc nous voyons déjà, il y a une sélection. We zien al een selectie. Ce n'est pas tout le monde Het is niet iedereen qui est admis dans la présence de Dieu. die toegestaan is in de aanwezigheid van de Heer. Alléluia. Halleluja.
Je sens une lourde fardeau. Ik voel een zwaarte op mij. Alléluia. Halleluja. Dieu est là avec nous. De Heer is hier met ons. C'est depuis le mercredi, nous avons encore parlé Vanaf woensdag praten wij que pour entrer dans sa présence, om binnen te treden in de aanwezigheid van God. comme notre Seigneur est un Dieu saint, Want omdat Hij een heilige God is. il faut que tous ceux qui viennent dans sa présence doivent aussi être saints comme lui. Alles wat in zijn aanwezigheid is, moet heilig zijn zoals Et Hij. la sainteté de Dieu En de heiligheid van God, exige que toi et moi puissions nous purifier. die vraagt dan dat jij en mij zich heiligen. Et Seigneur, il ose à la pure. Je moet puur zijn. Alléluia. Halleluja. Les problèmes de l'église aujourd'hui, Het probleem van de kerk vandaag. tous veulent entrer dans la présence de Dieu. Iedereen wil een aanwezigheid van God. Mais Nzamba zo senga yo ose à la Maar paix. God vraagt aan jou dat jij heilig bent. Il est un Dieu saint. Hij is een heilige God. Et tous ceux qui veulent s'approcher de lui, Iedereen die tot hem wil komen, et Seigneur, il ose à la pure. jij moet ook puur zijn. Alléluia. Halleluja. C'est pourquoi la Bible nous déclare Daarom saint. verklaart de Bijbel Quand heilig. tu lis 1 Pierre 1,16 nous dit, Wanneer je leest 1 Petrus 16, voici déjà vous êtes saints. kijk, jullie zijn al heilig. Mais quelle sainteté encore Maar nous wat devons voor avoir? heiligdom moeten wij nogmaals zien? La sainteté on zamba zo c'est la De biso. heiligdom wat de Heer op ons wacht. Et ça la sainteté pratique. Het is het praktijk in praktijk brengen. Et Seigneur, on vivre la sainteté. Jij moet leven in het heiligheid. On sa saint, zamba Je déclaré au bent saint. heilig, de Heer verklaart jou. Mais zamba zo c'est là, Maar on hij vivre dans la wil dat sainteté. jij leeft in de heiligheid. La sainteté que nous De avons, heiligheid die wij hebben, c'est la sainteté de position. het is de heiligheid van positie. Mais Dieu voudrait que Maar de Heer wil toch nous ayons aussi la sainteté pratique. dat wij het ook in praktijk brengen. C'est pourquoi il dit dans Hébreux, Daarom Hébreux zegt chapitre hij 12, in het boek van Hebreeën hoofdstuk 12. il nous dit, Hij zegt, recherchez la paix, zoek de rust sans laquelle la sanctification, en zonder de heiligheid. sans laquelle personne ne verra Dieu. Zonder dat zal niemand de Heer zien. Alléluia. S'il n'y a Halleluja. pas la sainteté, Als er geen heiligheid is, si tu t'éloignes pas de péché, als jij je niet tu ne peux pas voir la gloire de dan Dieu. kan jij de glorie van de Heer niet zien. Alléluia. Halleluja. Moïse est monté dans la montagne. Mozes ging op de berg. Il a vu le buisson ardent. Hij zag de heiligheid. Dieu lui dit, ôte tes En sandales. God zei, haal, trek je sandalen Parce que uit. le lieu dans lequel tu te Want de retrouves plek waar jij je op bevindt, est un lieu saint. het is een heilige On ne plek. s'approche pas de Dieu En je kan niet naar de avec God le komen péché. met zondes. Alléluia. Halleluja. Et notre vie à nous, Onze leven in ons. Dieu attend de nous De Heer wacht op ons. que nous nous approchions de lui Dat wij nader tot hem komen. en état pur. In een pure moment. Et nous avons parlé En we hebben gesproken. qu'il y a un principe. Er is een principe. Le principe c'est quoi? De principe is C'est wat? le principe de substitution. Het is het principe van zoekheid. Alléluia. Halleluja. Le principe de substitution, Dus het principe van zoekheid. c'est un principe de vie. Het is een principe van leven. C'est là où, bien aimé, Het is daar, mijn geliefde, que la vie, waar het leven, pour avoir la vie, om het leven te il behouden, faut qu'il y ait la mort. je moet de dood hebben. La vie est entretenue par la mort. Het leven die wordt behandeld door de dood. Pour bon moyezala, Zodat het leven er is, et sengeli kufa ezala. de dood moet er ook zijn. Eligi kolomani, Wat wil het zeggen? nengo za vivant jour, Hoe je leeft vandaag. ezana batu mususu bakufi. Er zijn heel veel mensen die zijn gestorven. Oyo ezo garder yo en vie. Wat jou in leven houdt. Po ezana biloko mususu ezo kufa. Er zijn omdat bepaalde dingen sterven. Alléluia. Halleluja. Chaque jour de nos vies, Elke dag van onze leven. pour tous à la vivant, Zodat wij levend kunnen il y a zijn. des êtres vivants qui meurent. Er zijn levende doden. Il y a des hommes qui meurent. Er zijn mensen die Il y a doodgaan. monde des osala et à la En vivant. dat maakt dat jij levend bent. Si les hommes et les êtres ne meurent pas, Als mensen niet sterven, toi aussi tu ne peux pas
être dan kan vivant. jij ook niet levend zijn. Je vais expliquer normalement. Ik zal het normaal uitleggen. Elingi Koloba, Het wil zeggen, que la vie est entretenue par la mort. het leven die wordt vervangen door de dood. Pose à la vivant, Om levend te zijn, et segeli olia soso. moet je kip eten. Il faut koufa. De kip moet eerst doodgaan. Pose à la vivant, Om levend te zijn, et segeli olia ndunda. je moet groenten eten. Ce sont des êtres vivants. Het zijn levende dingen. Banyama oyo zolia. De dieren die jij eet. Yangonde muteza kosala ete po En yozala dat vivant. maakt dat jij leeft. Elingi Koloba, Dat wil zeggen, que chaque jour yozo vivre. elke dag dat jij leeft. Eza na batu pe na Er biloko zijn zokufa. mensen die doodgaan, spullen die Yangonde doodgaan. bazobeba mopeko principe ya substitution. En dat is de vervanging, de vet van de S'il y a des vervanging. choses qui ne meurent pas, Als er geen dingen zijn die toi doodgaan, aussi tu ne serais pas dan vivant. kan jij niet levend zijn, want het moet vervangen 2021, worden. bien-aimé. 2021. Il y a beaucoup de hommes et des êtres vivants qui sont morts. Er zijn heel veel dingen en mensen die zijn Parce que c'est la gestorven. mort qui alimente la vie. Want het is de dood die vervangt het leven. Alléluia. Halleluja. Chaque jour pour que tu vives. Elke dag zodat jij kan leven. Et c'est que biloko msusu kufa. Er zijn bepaalde dingen die dood moeten C'est le gaan. principe de substitution. Het is de principes van de Le vervanging. principe de substitution lingi koloba. De principe van de vervanging. Il y a des choses qui meurent Er zijn dingen die doodgaan, pour que toi tu vives. zodat jij kan leven. Alléluia. Alléluia. L'existence Het bestaan, est soutenue par la mort. het wordt ondervangen door de dood. Est-ce que tu comprends? Begrijpen wij dit? Le principe de substitution zani. De principe van de vervanging, wat is dat? Est le principe de remplacement. Het is het principe van vervanging. Est le principe d'échange. Het is het principe van wisselen. Alléluia. Je vais expliquer bien. Ik ga het goed uitleggen. Ce qui tozui verset oyo batangi sarabiso na Psaume 91. Als wij de vers nemen van Psalm 91. Tokotanga Psaume 91 verset 7 à 8. Psalm 91, vers 7 tot en met 8. Sokozi yango telemi. Als je het hebt, sta op. C'est là que nous allons commencer. Daar gaan wij beginnen. Het boek van Psalm, hoofdstuk 91, vers 6. La Bible nous dit ceci. De Bijbel verklaart Tobani na hier. 7. We beginnen bij 7. Que 1000 tombent à ton côté Al zullen er 1000 vallen aan uw zijde et 10 000 à ta droite, en 10.000 aan uw rechterhand. tu ne seras pas atteint. Maar u zou onthoud niet komen. De tes yeux seulement, Slechts met uw ogen tu regarderas zult u het aanschouwen. et tu verras la rétribution des méchants. U zult de vergendeling aan de godelozen Tufandi zien. na biso. Laten we zitten in de naam van de Heer schade. Soko tali chapitre oyo 91. Als je deze vers leest, 91, Oko remarquer période ya corona. dan ga je zien de periode van corona. Ezalaki chapitre oyo ezalaki livre favori ya bato ebele. Dit was het favoriete vers van iedereen. Bato ebele bayaki kosappuye na yango. Iedereen die hield zich daaraan vast. Halleluja. Halleluja. Bato nyonso to bayaki kosappuye na yango. Iedereen hield zich vast aan deze vers. Na pensé ke Met de gedachte dat oh ekokweyisa ngai te. het zou mij niet laten vallen. Maladi wana ekosimba ngai De te. ziekte zal mij niet attenderen. Mais verset oyo Maar deze vers, eza te mpo na mutu nyonso. het is niet voor iedereen. Alléluia. Halleluja. Ce verset Deze vers, eza na bato oyo baza er spirituel. zijn mensen die spiritueel zijn. Alléluia. Halleluja. Ebele bazosite yango. Iedereen citeert het. Ke 1000 ekokwea na droite. 1000 zullen vallen aan de Ke 10 000 rechterkant ekokwea na gauche na en nga. 10.000 aan mijn rechterkant. Cela ne t'atteindra pas. Maar mij zal het niet Mutu overkomen. oyo verset oyo ezolobela De persoon bij wie deze eza mutu spreekt, oyo atemeraka na présence ensemble. het is een persoon die in de aanwezigheid van de Heer bevindt. Mpo na nature na biso Want bato. in onze natuur van de mens, Nous avons 3 sortes d'hommes. wij hebben 3 soorten van de mensheid. Mais la Bible ne parle que Maar de de 2 sortes. Bijbel die praat alleen maar over de 2 soorten. Dans 1 Corinthiens In chapitre het 2 boek verset van 1 14. Korintiërs hoofdstuk 14.
Bible zolo barabiso. De Bijbel zegt tegen ons, Que l'homme naturel ou l'homme animal. het natuurlijke persoon, 1 Corinthiens chapitre 2 verset 14. dit boek van 1 Korintheërs hoofdstuk 14. Naza ko expliquer principe ya substitution. Ik ga de principe van de vervanging Elingi uitleggen. koloba o ezo garder yo Ik wil en zeggen, vie. hetgene wat jou in leven houdt, O esali ete yo zala vivant. hetgene wat maakt dat jij in leven Po bent. eza na bato o bakufi. Maar er zijn mensen die dood Po zijn. eza na biloko ekufi. Er zijn dingen die dood zijn. Yango yo oza na bomoi. Daarom ben jij in leven. 1 Corinthiens 2:14 elobi boye. Mais l'homme animal Maar de normale persoon, ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu. die kan niet de dingen van de Heer ontvangen. Car elles sont une folie pour lui. Want het is een gekte voor hem. Et il ne peut les connaître. Hij kan het niet kennen. Parce que c'est spirituellement qu'on en juge. Want het is spiritueel dat wij oordelen. Bible zolo belabiso donc c'est pas deux sortes de die personnes. praat over twee soorten van mensen. La première des personnes babenge homme animal. De eerste persoon noemen ze de dierlijke persoon. Homme animal De dierlijke a persoon. recevaka te makambo nzambe. Die ontvangt niet de dingen van God. Aza mutu wana nasali rencontre na nzambe te. Die is niet de persoon die tot God is gekomen. Aza mutu wana ayambi Yesu te na vie na ye. Et cette personne En die persoon, balobi aza semblable à un animal. die is hetzelfde als een dier. Vie na ye keseni te na nyama. Zijn leven is niet hetzelfde als een persoon. Alléluia. Halleluja. Et la Bible dit que l'homme spirituel au contraire En de Bijbel zegt dat een spirituele persoon, aza mutu oyo ajijaka tout. die is een persoon die alles oordeelt. Aza mutu azo vivre spirituellement. Hij leeft spiritueel. Et l'homme spirituel En de spirituele aza persoon, mutu oyo abotami deux fois. die is 2 keer geboren. Abotami na nzela ya mwasi Hij is door een natuurlijke manier du gekomen. sang Door het bloed et de la chair. en door het vlees. Pe abotami lisusu En hij is ook geboren na koyamba Yesu na vie na ye door Jezus te accepteren in zijn leven. lokola mokonzi mpe mobikisi Als na een ye. koning en zijn redder. yango ozomona ntango Yesu akutanaki na Nikodeme. En daarom toen Jezus Nicodemus Nikodeme tegenkwam. apose Jésus question. Nicodemus die vroeg deze Yesu vraag aan alobi na ye Jezus. boye En Jezus zei tegen hem, mutu een persoon esengeli abotama mbala mibale. 2 keer geboren worden. Nikodeme alobi Nicodemus comment se zei, fait-il hoe dan? mutu aza abotami Een persoon die aza natuurlijk is koli geboren, azonga lisusu na libuma dat mama hij terug gaat in de buik van zijn ekoki moeder. kosalama te. Het kan niet gebeuren. Yesu alobi Jezus zei, notama oyo nazoyebisa yo de geboorte waar ik eza ya op mosuni te, is niet eza vleeselijk, ya makila te, is niet, mais eza ya molimo. maar het is geestelijk. Alléluia. Halleluja. Parce que ceux qui sont nés spirituels Degenen die spiritueel zijn baza geboren, lokola mopepe, die zijn net als de wind. bakoki kosimba bango te. Ze kunnen hun niet aanraken. Ils ont reçu Jésus Ze hebben Jezus dans ontvangen leur vie in hun leven comme Seigneur et Sauveur. als de Heer en Redder. Et bazotambola spirituellement. En ze wandelen spiritueel. Mais un homme animal, Maar een dierlijke persoon, ye aza semblable à un animal. hij is hetzelfde als een dierlijke. Vie na ye eza na ntina Zijn te. leven heeft geen nut. Yango Psaume 91 ezoloba. Daarom zegt het boek van Psalm Que 109, ntango mille ekokwela na droite, wanneer het 1000 zullen que vallen, 10 ekokwela na gauche, 10.000 aan de rechterkant. mutu esengeli atelema De persoon die zal staan, mutu esengeli simba ye de te. persoon die zal Eza mutu oyo aza is de spirituel. persoon die geestelijk is. L'homme animal, Een vie na ye dierlijke, eza lokola ya zijn nyama. leven is als een Nzambe dier. aza na stade De God is in staat ya kotika om te laten bato mosusu bakufa andere mensen om te mpo yo otikala na bomoi. zodat jij leven kan zijn. oyoki yango bien te. Alléluia. Baoyo ya Nzambe, Die van God. Nzambe aza na position God heeft een ya positie kotika bango bazala na bomoi om hun in leven te laten. ke baoyo misusu bayebi ye te En zodat anderen die hem niet kennen, bakufa. sterven. 10 000 ekufi, 10.000 zijn dood. 1000 ekufi, 1000 zijn dood. me mpo yo otikala na bomoi. Zodat jij in leven kan zijn. Alléluia. Na Esaïe 43, In het boek van Jesaja tomona azoloba pourquoi est-ce que Dieu fait cela. zegt hij waarom de God dit doet. Ebele toli Nzambe, Nzambe ya bolingo. Wij kennen hem als God van Comment se liefde. fait-il Nzambe ya bolingo Hoe kan een God van liefde a permettre toelaten que 1000 bakufa dat 10.000 et 10 000 sterven bakufa. en dat 10.000 sterven? Tozotanga yango na Esaïe 43. In het boek van Jesaja hoofdstuk 43. Message ya lelo
Het boodschap van Zamba vandaag. lingi kaka interpeller yo nanga. Die Heer wil ons Que sengeli verstaan. to sala bato basa spirituel. Dat wij mensen moeten zijn die spiritueel zijn. Alléluia. Halleluja. La Bible nous dit ceci. Het boek vertelt ons. Ainsi parle l'Éternel. Maar nu zo spreekt de Heer. Dieu qui t'a créé. Uw schepper. Oh Jacob, Jacob. c'est lui qui t'a formé. Uw formeerder van Oh Israël. Israël, Israël. ne crains rien. Wees niet bevreesd. Zamba zola bakopanga loko Hij moko te. zegt, vrees niet. Car je te rachète. Want ik heb u verlost. Zamba lobi asomba yo. Hij zegt, ik heb u verlost. Apesa fi na ye pona tina na yo. Hij heeft zijn leven. C'est le principe de substitution. De principe van Alobi vervanging. na somba yo. Ik heb u verlost. Ndenge ni Nzamba kwa somba yo. Hoe kan hij ons Alobi na biso boy. Hij zegt, Je t'appelle par ton nom. ik heb u bij uw naam Parce que tu es à moi. want u bent van mij. Pour résister na vie, Om te il faut overwinnen, yeba à qui tu appartiens. dan moet je weten van wie jij Pendant behoort. ces temps de In pandémie, deze tijd van pendant ces temps de in maladie, deze tijd van il faut ziekte, yeba oza jij ya moet nani. weten van wie jij bent. Est-ce que mutu moko azoyoka ngai? Pendant ces temps ya corona, In een moment van corona, pendant ces temps oyo maladi ezotelema ezobangisa bato, het moment dat de ziekte Nzambe message azopesa na baoyo ya de ye, boodschap wat God geeft. alobi ne crains rien, Hij zegt, vrees niet, parce que je t'ai racheté. want ik heb je verlost. Oza ya ngai. Je bent van mij. Baoyo baza ya Nzambe, Degenen die van God zijn, 1000 ekoki kokwela na droite, 1000 kunnen 10 vallen, 000 ekoki kokwela na gauche, ekosimba bango dat zij te. jou niet raken. Alléluia. Pour 1000 ekoya na gauche, Zodat 1000 pour vallen 10 aan 000 de ekoya na linkerkant droite, en 10.000 Et aan si de ba yo rechterkant. te, En jou niet raken. ezosengela etozala spirituel. Jij moet spiritueel zijn. alobi baoyo ya ngai, Die abi van mij. je t'appelle par ton nom. Nzambe ayebi yo, Geroepen, God kent jou. ayebi yo na kombo na Hij yo. kent jou bij je naam. Alléluia. Halleluja. Ayebi yo, Hij kent alobi jou. ngai nde na forma yo. Hij zegt, ik heb jou geformeerd. Na verset 2 azoloba nini? In vers 2 zegt hij, Même quand tu traverses le seau, wanneer u zult gaan door het je serai water, avec toi. zou met u zijn. Alléluia. Nzambe akozala kaka na bato baza ya ye. Hij zal met hem zijn die met van hem zijn. Alléluia. alobi lisusu abi et les fleuves, Door de rivieren. ils ne te submergeront Ze zullen u jamais. niet overspoelen. Mai ekosindisa yo te. De rivieren zullen Po u niet nzambe aza kati na overspoelen. yo, Want God die in je aleki is, monene kozala na is mai. groter dan degene die in water is. baocéan koki kocontenir ye De te. oceanen die kunnen hem niet overmeesteren. Alléluia. yango alobi lisusu abi si tu marches Als je wandelt dans le feu, door het vuur, tu ne te brûleras u zal pas. niet verbranden. Moto ezala nango, Het vuur mag er zijn. bato misusu bakozika, Heel veel zullen me yo verbranden, kozika te. maar jij zal niet verbranden. Alléluia. bakotinda moto bien aimé, Ze zullen vuur me sturen. yo kozika te. Jij zal niet verbranden. Mpona nini? Waarom? Mpo oza ya ye. Want je bent van hem. Alléluia. Na ntango tozali bien In aimé, de tijd dat we nu zijn, korona ebangisa yo te. corona moet je bao bayebi baoyo baza De nzambe, mensen die van God zijn, die okobanga weten, korona je te, zal corona niet vrezen. okobanga na peste te. Je gaat het pest niet Mpo oyebi vrezen. oza ya nani. Want je weet van wie jij bent. Jij weet waar jij behoort. Alléluia. Halleluja. Abakisi lisusu Hij voegt abi bij. et les flammes ne t'embrassera En de pas, vlam zal u niet aansteken. car je suis l'Éternel, Want ik ben de Heer, ton Dieu, uw God, le Saint de d'Israël, Heilige van ton Israël, Sauveur. uw heiland. alobi aza nzambe na yo. Hij Alléluia. zegt, hij is uw God. nalingi na informe motu Ik wil moko iemand informeren. ke nzambe oyo aza nzambe na yo Jouw God die van jou is, aza na position hij heeft een positie ya kopesa meme Egypte mpo abikisa yo. om zelfs Egypte te geven in uw handen om u te laten Ke eloko bevrijden. oza nango problème mpo Het ozokomprendre probleem is valeur oza nango te na miso nzambe. de waarde die jij bezit voor de ogen. oyebaka te identité na yo nini oza nango epa na nzambe. Welke identiteit jij hebt voor God. Oh merci Seigneur mpo nga nakomi kocomprendre. Oh, dankjewel, want ik begrijp. Halleluja. Nakomi koyeba Ik valeur na ngo epa na begrijp nzambe. mijn waarde bij God. Halleluja. Halleluja. alobi aza prêt Hij is in staat à cause de toi door jou. azwi Egypte mobimba bakufa. Neemt hij heel Egypte. yango nalobi na principe ya substitution Daarom zeg ik met een bato mosusu principe van een bakokufa vervanging. mpo Anders zullen nzambe we doodgaan. akobatela yo. God gaat jou beschermen.
Oh, bien-aimé. Pour battre, on a valeur. Want deze mensen kennen geen waarde. Pour battre, on homme animal. Want ze zijn dierlijke mensen. Alléluia. Halleluja. A continuer à dire qu'on peut savoir qu'Égypte était. Hij zegt, ik zal niet alleen maar Egypte Ceux qui m'ont geven. tué impliquant l'équipe. Als ons N'a losgaat. combattu ça même Éthiopie. Ik ga zelf Kusha. Abi ceux qui Éthiopie et Kokika En Kate. als Kusha niet N'a genoeg is, combattu ça même Saba. dan ga ik Seba ook geven. Saba ça prêt. De Heer is in Papa staat d'année. Aboma même Hollande. om Pour Nederland te aller doden, zodat alleen jij in leven kan zijn. Oh, Hollande Kokiko Tinda. Nederland kan A zakken. permettre que Hollande Tinda Hij la main. staat toe dat Nederland Badunyo inzakt. soba kufa. Mais Iedereen sauf gaat yo. dood, maar behalve jij. Mais ça la condition moko. Sorozai. Alleen met één conditie. Dat jij van hem bent. Halleluja. Halleluja. Oyebaka nde valeur na yo te na Jij Nzambe. kent jouw waarde niet. Oyebaka te eloko nini Nzambe asala mpo azwa yo. Jij weet niet wat God heeft gedaan om jou te nemen. Soki okoki kocomprendre yango, Als jij dat begrijpt, façon na yo kosalela Nzambe jouw ekochange. manier van God, Façon na yo koya église jouw ekochange. manier om naar de kerk te Façon komen na gaat yo veranderen. ya koluka Nzambe Jouw ekochange. manier van God aanroepen, aanzoeken zal veranderen. To continuer. Laten we doorgaan. Abi parce que tu as du prix à mes Hij yeux. zegt, want je bent kostbaar in mijn ogen. Yo no mimonaka neti ozali valeur. Jij denkt en denkt dat je Ntango onkostbaar bent. ozotala baréalité, Wanneer je kijkt naar de ozali realiteit, mutuka, je hebt geen auto, nano okoti na libala te, je bent nog niet in het nano huwelijk, oza na mosala je te, hebt geen werk, ozomona neti ozali je valeur. denkt dat je geen waarde Soka hebt. na miso ya mokeli na yo In de ogen oza van na jou valeur. heb jij waarde. Tika bato banéglige yo, Laat mensen jou tika bato baseka yo ndenge oza na makolo, Laat mensen tika jou bato bamona yo uitlachen. pamba ndenge Laat mensen jou okoti te. weten dat je niks Me na bent. miso nzambe na yo oza na valeur. Heb jij waarde. Abi tu as du prix à mes yeux. Hij zegt, je bent kostbaar Soki in mijn nzambe ogen. wana Als die God aza na position ya kotika meme Hollande Tinda. in positie heeft om iets Hoe kan kostbaar dat te laten met die gaan, zodat één persoon gered kan worden. A continuer la vie parce que tu es honoré et que je t'aime. Est-ce que ça n'a pas mourir à Nzambe awa? En de geliefdes van Jezus hier. Alléluia. Nzambe alobi soki namoni ke Égypte ekoki te, Hij zegt, als Egypte niet genoeg is, napesi Éthiopie ekoki te, Subs is niet genoeg. napesi Saba Dan ekoki geeft te. Seba is Abi niet bon, genoeg. nakobakisa. Hij zegt, ik ga Abi bijvoegen. je donne des hommes à ta place. Hij zegt, ik geef mensen in uw plaats. Nzambe aza na position De Heer heeft positie ya koboma mokili mobimba om de hele wereld te doden. mpoka na yo moko. Alleen maar voor jou. Ozomona mokili ozoba Nzambe Jij aboyi. denkt het is zwaar. Nazoyeba kozomituna bakestion biti no Nzambe Je vraagt jezelf abofika. af, gaat God alles Nayebi doen? so eza ya solo Het is waar. mpoza na valeur na miso Want na je ye. bent waardevol. Yo nde ozala koignore. Jij bent Yo een nde mimonaka onwetendheid. pamba. Jij bent een Yo nde onwetendheid. mimonaka neti oza Je limité. denkt dat je gelimiteerd bent. Yo nde ozotala baréalité Je kijkt naar de realiteit. yango ozomona neti ozali valeur. En daarom denk je, je bent niks. Me nalingi na informe yo Ik wil ons informeren. moto apesa vi na ye mpo na ntina na yo. De persoon die zijn leven heeft gegeven voor jou. asala oyo ezali principe ya substitution. Die heeft de principe van de vervanging ye gedaan. abima akufa Hij heeft geaccepteerd mpo dat te yo jij ozo bomoi. in leven kan zijn. asala principe ya substitution. Hij heeft de principes van de vervanging gedaan. abi bomi Hij heeft zichzelf gedood, mpo yo obika. zodat jij in yango leven nalobi kan zijn. vie Daarom zeg ik het leven. eza entretenu par la mort. Het is tussen leven chaque jour que en tu te dood. réveilles Elke dag wanneer jij opstaat, bato bazokufa mensen gaan dood. mpo yo tikala na bomoi. Zodat jij in leven yesu kan zijn. apesi vi na ye Hij geeft zijn mpo leven, yo nanga tobika. zodat jij in één leven kunt zijn en blijven. ntango oza kocomprendre boye Wanneer je dit begrijpt, okochange façon na kotambola, dan zou jouw manier van wonder veranderen. okochange façon na kokanisa. Je zou jouw manier van denken nayebi ke veranderen. eza trop dur à Ik comprendre. weet, het is moeilijk om te begrijpen. nayebi ke makambo nazoloba ozomona ngo mosika. Je ziet deze dingen misschien van ver. halleluya. me nalingi na Halleluja. ete yo. Maar ik wil ons helpen. halleluya. Halleluja. nalingi na ete yo Ik wil jou helpen. mpo na nini
Waarom? Pour au moins le problème l'église lelo. Het probleem van de kerk. Donc on a mis beaucoup plus dans le slogan. We zijn te veel in slogans. Alléluia. Je suis la tête. Ik Mais ben dans la hoofd queue. en niet de staart. Que tikali na slogan. We zijn te veel in Mais slogans. Zamba linga informé. Maar God wil ons Ali informeren. on lo wana place na Hij wil dat slogan. jij weggaat uit de slogan. On reconnaître qui Dat tu jij es. erkent wie jij bent. Et pele bazo mona yango te. Heel veel zien het niet. Pour Bible zo na biso. Want de Bijbel zegt, Toza charnel. we zijn vleeselijk. Toza spiritualité. We zijn niet Verset spiritueel. oyo salama. Deze vers Les autres is sont waar. valeur na yango. Het heeft zijn Na batu kostbaarheid. oyo baza Bij de spirituel. mensen die spiritueel zijn. Bato bazo geestelijk. lumela bazo De demeurer na présence mensen de die Nzambi. langdurig in de aanwezigheid van God zijn. Verset is valeur. Deze vers heeft zijn Mais yo waarde. demeuraka. Maar waar verblijf jij? C'est ça le problème. Dat is het probleem. Alléluia. Halleluja. Yango Bible lobi na biso. Daarom zegt de Bijbel, Recherchez la sanctification. zoek de heiligheid. Sans laquelle tu ne t'approcheras pas de Dieu. Kan jij niet nader tot God komen. Alléluia. Halleluja. Batu tozo vivre na masumu. Wij leven in zonde. Yango verset au moins ça na biso. En daarom kan Ezate. deze vers niet gebeuren. Alléluia. Halleluja. Tozo tanga na Hébreux chapitre 12. Wij lezen in het boek van Hebreeën hoofdstuk 12. Verset premier. Vers 1. Het boek van Hebreeën hoofdstuk 12. C'est qu'on a zo banda message. Alléluia. Hébreux chapitre 12. Des psaumes. Pardon, s'il vous plaît. Romains 12. Romeinen. Het boek, Romains chapitre 12. het boek van Romeinen hoofdstuk Verset 12. premier. La Bible nous dit ceci. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, Ik roep jullie broeders door de ontferming à offrir vos corps om uw lichaam comme un sacrifice vivant, aan God te wijden als een levend offer. Heilig agréable à Dieu, en welbehaagd voor God. ce qui sera de votre part Dat is uw redelijke un goddienst. culte Dat raisonnable. is uw redelijke goddienst. Zamba zozela, God wacht yo os offrir dat jij offert comme un sacrifice vivant. als een levende offer. Si tu n'es pas mort, Als je niet dood bent, tu ne peux pas avoir ce que Dieu a promis à ta vie. dan kan jij niet zien hetgene wat God Ba heeft o beloofd in basengeli jouw leven. bapusa ne pas nzambe azali. Degene die moeten komen tot God. Esengeli bazala bato basi bakufa. Het zijn mensen die al dood zijn. Yango moni na église na biso. Daarom zie je in onze kerk. Problème ezani. Het probleem is wat? Bato ebele na Heel veel bakufi te. mensen zijn nog niet gestorven. Yango moyen bopusa ne pas na nzambe eza En te. daarom kan je niet nader tot God Moyen komen. rendre nzambe culte agréable eza Je te. kan God geen goede dienst geven. Po ozalo na bongai ezali. Want je bent nog vleeselijk. Alléluia. Ozalo na baeskize Je hebt ebele. nog heel veel emoties. Ozalo na baintere baposa na yo. Je hebt heel veel emoties. Tu n'es pas encore mort. Je bent nog niet Alors que pour geestelijk servir dood. nzambe, Om God te dienen. nzambe azozela bato bakufi. God wacht op mensen die Bato base renoncer à soi-même. gaan. Omoni problème place ezali. Zie je het probleem waar Aussi longtemps que tu n'es pas encore mort, wanneer je nog tu niet ne peux pas geestelijk servir bent, Dieu. kan je God niet dienen. Bato esengeli basalela nzambe, eza bato bakufi. De mensen die God kunnen dienen zijn mensen die geestelijk Halleluja. met hem. Po Bible ezoloba na De biso Bijbel verklaart. na tabernacle In de tabernakel. eloko ya liboso nzambe Het atiaki eerste wat God had gezet was eza l'autel des reins. L'autel des reins. de altaar. Alléluia. Halleluja. Mpo na nini l'autel des reins? Waarom het Po altaar? esengeli avant kota na présence Want sainte, voordat jij in de heiligheid gaat. avant koma na troisième partie, Voordat jij in het derde deel esika gaat. sainteté ezali Waar de heiligdom esengeli bevindt. d'abord Eerst na hôtel des reins moet jij eerst Was de aan het altaar sacrifiëren. kunnen reinigen. Zodat jij gereinigd wordt. alléluia soki nano oza sacrifie te Als je nog niet bent soki nano geofferd. okufi te Als je nog niet dood moyo bent. okoma esika nzambe Dan aza kan je niet komen daar waar God is. problème ezoboma église yango Het wana probleem van de kerken dood vandaag. yango ozomona maloba oyo nyonso nzambe apesi ngo bapromese Daarom alle woorden, beloftes. van God etikali gegeven. comme baslogan Het blijft als een église slogan. toza koexperimente yango te Kerk, we experimenteren dit niet. église tozomona yango te Kerk, we zien dit po niet. jusque là
Want tot dan toza charnel. zijn wij vleeselijk. Makambo nzambe eza kointeresse biso De te. dingen van God Oyo eza interesseren ons kointeresse niet. biso nzambe esalela biso. Hetgene wat ons Nzambe interesseert is epesa zijn. ngai. Mais mpo nzambe apesa yo, Maar il faut voor ozala zijn baprincipe geest na ye. moet jij in zijn principes wandelen. Amen. Aussi longtemps kozala na baprincipe ya nzambe te, Als jij nog niet in de principes moyen hebt, obeneficie na lipamboli dan kan ezali. jij niet beneficiëren, in acht nemen van zijn zegeningen. Est-ce qu'on peut acclamer l'éternel? Kunnen wij applaudisseren voor de Heer? Tozotanga verset oyo. We lezen dit boek. 1 Corinthiens chapitre 9 verset 27. We gaan naar het boek van 1 Korintiërs, hoofdstuk 27. 9, Ja. 9:27. Bible lobi na biso 1 Corinthiens chapitre 9 De verset Bijbel 27. zegt in het boek van 1 Korintiërs 9, hoofdstuk 27. Po ozwa oyo nzambe abongisi mpo na yo. Om te nemen wat hetgene wat de Heer voor jou heeft Tomoni il voorbereid. faut ozala sacrifice. Er moet een offer zijn. Alobi Paul awa azoloba. Paulus zegt, Abi je traite durement mon corps. hij zegt, ik oefen mijn lichaam. Alléluia. Halleluja. Abi je traite durement mon Hij zegt, corps ik oefen mijn lichaam. et je le tiens assujetti. Hij zegt op harde wijze. De peur d'être moi-même rejeté. Zodat ik verworpen kon zijn. Après avoir prêché aux autres. Nadat ik gepredikt heb aan anderen. Paul alobi nzoto na Paulus ye zegt, mijn lichaam. azotraitango Ik durement. ben daar hard mee. Yo ndo okaresaka nzoto na yo. Jij bent te zacht met jouw lichaam. Yo nde ozopesa nzoto no mingi baeskise. Jij geeft jouw lichaam te veel excuses. Yango moyen oyo bakosalela nzambe ndenge esengeli En daarom eza kan te. jij niet werken voor de Heer. Mpo osalela nzambe fo ozala un sacrifice. Je moet een offer zijn. Un sacrifice Een offer, eza oyo akufi. het is een persoon die sterft. Nayebi eza mpasi mpona kondima makambo. Ik weet het is moeilijk om het te accepteren. Alléluia. Halleluja. Un sacrifice eza nini? Een offer is wat? C'est une privation volontaire. Het is iets wat je vrijwillig geeft. C'est l'honneur qu'on apporte à une divinité. Het is een eer wat je geeft aan de heiligheid. Alléluia. Ta vie doit être une vie de sacrifice. Jouw leven moet een leven zijn van offer. Soki nanu vie na yo Als jouw leven ekomi mbeka te, nog niet een offer is, moyo osepelisa motema nzambe dan kan ezali. jij de hart van de Heer niet verblijden. Mpo oza nano na makambo ezokanga yo. Want je hebt nog dingen wat jou knecht. Oza nano na baeskise ebele. Je hebt nog te veel excuses. Olingi telema nzoto na yo ke na place ya Jij nzambe. wilt zoveel van jouw lichaam in de plaats van God. eloko ezosala eglize ezala pauvre lelo. Hetgene wat de kerk vandaag arm maakt. eloko ezosala eglize eke liboso te. Hetgene wat maakt dat de kerk niet vooruit gaat. eza probleme wana. Het is die probleem. L'église, bato bazwa na église De mensen die naar de kerk komen, balingi kozala willen spirituele, niet spiritueel zijn. balingi bademere charnel. Ze willen vleeselijk blijven. Alléluia. Nzambe azozela yo God wacht op mpo te jou. 10 000 ekwea na droite na yo, Zodat 10.000 mpo van te je 1000 rechterkant ekwea na gauche na yo, en 1000 aan jouw banda kokoma linkerkant. spirituel. Begin eerst geestelijk Verset te oyo worden. kokoma ya yo soki okomi Deze spirituel. vers, die wordt van jou als jij geestelijk wordt. Alléluia. alobi Halleluja. nazotraite mon corps Hij durement, zegt, ik ben hard met mijn lichaam. nazokoma un sacrifice, Hij zegt, ik word een offer. naza kose reserve te. Hij zegt, ik reserveer mezelf. yango moni nzambe oyo balobaka I give myself away. En daarom is het lied, ik geef mezelf naar mijn passie en pijn. Halleluja. Halleluja. yo nano mipesa te. Jij hebt jezelf nog nooit gegeven. olingi vi na yo koleka nzambe, Maar je wilt jouw leven meer dan die van Heer. yango ozalaka na baeskise En ebele. daarom heb je heel veel excuses. tozalaki na retraite awa We hadden hier tina tobanda wana een retreat. Laten we daar poso aan nalobi beginnen. yango toloba paster Want als akosala. ik dat niet zeg, ga je zeggen, de pastor is vergeten. Halleluja. Halleluja. toye awa toluka We nzambe waren hier gekomen om God aan yo te oloba zoeken. kozala baproblème Jij zegt je hebt me problemen, tomoni yo te. maar we hebben je niet siko gezien. ozozela Je wacht baproblème nyonso solution wana dat jouw problemen de oplossing moeten krijgen. okoyebisanga paster Wat ga je tegen mij nzambe zeggen, asasala pastor? nyonso. Hij heeft Ah! alles al gedaan. Oh, omoni place osuki zie je waar je eindigt?
Nzambe asala déjà nyonso De mpona Heer heeft biso. alles al gedaan voor ons. Nzambe asala sacrifice déjà Hij mpona heeft biso. alles al geofferd voor ons. Nzambe akufela nga na Hij ekulusu. is al gestorven voor mij aan het Eza kruis. sacrifice ya position. Het is een offer van de Nzambe azozela positie. effort na yo Hij mpe. wacht op jouw kracht. Azozela yo mpo osala quelque chose. Hij wacht dat jij ook iets Nzambe uitvoert. asali part na ye. Hij heeft zijn deel gedaan. Sacrifice eza honore. De offer. Mais azozela yo mpo osala ya Maar hij yo. wacht dat jij ook iets doet. Halleluja. Paul Halleluja. azoloba. Paulus zegt. Oyo ezangaki na basouffrance ya Christ. Hetgene wat ontbreekt aan de leiding van Pourquoi Christus. faire ça, moi? 1 Colossiens chapitre 1er verset 24. De boek van Colossenzen. Yo nolobaka bongo. Obi Nzambe asasala nyonso mpona biso. Nzambe akufa deja na ekulusu. De Heer Asapesa is fi na ye hij evangel. heeft alles al gegeven. Nakogene mpona nini? Waarom zal ik vasten? Nakobondela mpona nini? Waarom zal ik bidden? Ye asasali deja nyonso. Hij heeft alles al Afuta gedaan. deja nyongo na Hij ngai. heeft alles al betaald voor mij. Manani nakozala lisusu te. Me mponi ozopela. Maar waarom ben je ziek? Mpona nini ozala celibat? Waarom ben je in vrijgezelheid? Mpona nini libala ezoya te? Waarom komt het huwelijk niet? Mpona nini mabota ezoya te? Waarom komen de kinderen niet? omoni problème place ezali. Weet je waar de problemen zijn? Eza na part na yo fosala. Het is jouw deel wat je moet doen. Nzambe azozela part na yo. De Heer wacht op jouw deel. O Nzambe afuta niongo na nga. Oui, Hij afuta heeft nyonso. mijn schulden Mais betaald. azozela pe part na yo. Maar hij wacht ook op jou. Aussi longtemps que nano osali part na yo Wanneer je te. jouw deel nog niet hebt gedaan. Bapromesse wana ezali. Die beloftes zijn Mais er. azozela yo mpo kota. Maar hij wacht dat jij binnen Na gaat. ozala comme En dat sacrifice. je bent als een O offer. répondre na sacrifice oyo asala. En dat je een offer bent. Tozo comprendre ngo. Na kolimbola un exemple moko afana tanga verso. En tant que parent, évangile. Als een ouder. Ozwi oteki mbongo no ozwi oteki biloko no nyonso tu. Je hebt alles verkocht van jou. Ozwi opesi mbongo wana po investir na vie Elijah. Je hebt je geld om te investeren in het leven van Obina je lingi zoon. mwana na nga lobi azala pro footballer. En je zegt, ik wil dat mijn zoon Chaque samedi, ook het weer wordt. entraînement. Elke zaterdag ga je hem brengen. Match eza na Allemagne okei. Je Duitsland, je gaat. Poza na succès nini? Want Mwana je zo wil- avenir. je wil dat je kind een toekomst krijgt. Mais yoka likambo passe. Maar luister, Evangile ake na Allemagne, hij gaat naar Duitsland babeta bale, om te voetballen. akomi kuna abosani ne makambo bale. Hij is daar Akomi ne en hij kolanda vergeet alles. basi. En hij begint vrouwen te volgen. Est-ce qu'elle répond na sacrifice oyo osala? Heeft hij geantwoord aan de offers die jij hebt gedaan? Omoni ndenge ezali pa Nzambe. Zie je hoe het is bij God? Po sacrifice oyo evangile ezala honoré. Zodat deze offer geëerd wordt. Po evangile aloba nasalaki ya pamba te. Zodat hij kan zeggen, het was niet niks. Ntango mwana nyonso to azozonga na ndako ya papa na ye. Wanneer elke zoon terug Azo je naar la huis van zijn diplôme. vader. Hij weet azoyela ye mobali oyo een esengeli. diploma, hij komt met een Wana goede mama man. sepela bi naboti mwana apesi nga En die esengo. zegt van, oh ik heb een kind die de eer teruggeeft aan mij. Moni place problème ezali yango Zie wana. je wat het probleem is? Mama azosela te. De moeder wacht niet. Ya yo Dat jij, oke libanda ozwi garçon moko oyo na zemi na ndako. en dat jij naar buiten gaat en je wordt bezwangerd. osali mama mpasi na motema. Dan doe je pijn in de hart van je moeder. orépondre te na souffrance na sacrifice oyo mama asala. Aan de pijn, aan de offering wat je Ya moeder heeft kobokola gedaan. yo. Om jou te Yo ozala na op te libunda na voeden. ndako. Jij komt met je zwangere buik naar huis. omoni place problème ezali. Zie je wat het probleem is? oyokisi famille soni. Je bent de schaamte voor de familie dan. orépondre te na sacrifice oyo parent asali mpo na Je hebt yo. niet geantwoord aan de offer wat de ouder heeft eza gedaan. lolenge moko mpe biso. Het is hetzelfde als wij. yesu afuti niongo. Jezus heeft de asali substitution. Hij heeft de vervanging gedaan. apipesi lokola Hij heeft sacrifice. zichzelf gegeven als een offer. azozela yo mpe de En ta hij part. wacht in jouw deel. abi bapromese oyo Hij abongisi zegt, mpo na yo. de beloftes die hij heeft azozela gedaan. mpo yo zwa ngo Hij mpe. wacht zodat jij esengeli ofournir befort. Hij zegt, je moet esengeli owumela otembere na présence na ye. in de aanwezigheid van God. paul alobi nini? Paulus zegt dat. abi je me réjouis maintenant Hij zegt, ik verblijd dans mes mij souffrances aan mijn offer pour vous. voor jullie. Et ce qui manque aux souffrances de Christ, En wat overblijft van de verdrukking je van l'achève Christus. à ma En chair. de behoefte van mijn lichaam. Alléluia. Bapasi oh Yesu akokisaki te. De pijn die hij niet heeft gedaan. Ngai sikoyo nazokontinue yango. Ik ga ermee door. Yesu evangelisa mokili mobimba te. Hij heeft niet de hele wereld geëvangeliseerd. Alléluia. Halleluja. Na Matthieu 28 alobi allez Matthäus 28 zegt hij, faites de toutes les nations alle mes disciples. maakt van alle naties mijn Yo zozela discipelen. Yesu Jij alamuka zegt
dat Jezus opstaat. aya na Rotterdam En hij koteba komt naar Rotterdam om mensen te het woord te yo nde verkondigen. mutu osengeli oke koteba Jij moet de mensen gaan yo nde mutu verkondigen. osengeli evangelize Jij moet gaan yo nde mutu evangeliseren. osengeli oluka batu Jij moet mensen gaan osi zoeken. londa tozowumela na ba Voortdurend dat jij osali 20 ans na eglize 20 jaar in de kerk. ozokomple sacrifice ya Yesu te Je volbrengt niet de offers wat Christus heeft gedaan aan het kruis voor yo jou. mpo na yo ozozela nzambe pesa Terwijl jij wacht pesa na bapromese wana pesa na libala wana heeft die huwelijk. est-ce que ozogane deja une ame Jij al één ziel gevonden wapeta hebt. ame moko ozogane mpo na Yesu wapeta ame moko oyo ogane Wat mpo is na één Yesu ziel die je hebt gewonnen voor Christus? koya kuna église problème oyaka retard Om naar de kerk te komen, probleem, je komt altijd laat. retraite okimi Je bent dus bij een retreat geweest. nabi kokopesa nio exemple eskize bilobi paster Je nazali gaat heel veel excuses geven. nazoloba na wana yo te mpo loba paster alobeli ngai Ik praat niet tegen jou, ik praat in het algemeen. ya nalobeli mutu nyonso Ik praat in het algemeen. soki yo oza nona excuse na yo ya normal oza na problème te eswa yo Als te jij een normale excuses hebt, Halleluja. niet pijnig. Yesu alobi Jezus zegt, akoya na Rotterdam ta gagner ba ame hij komt niet naar Rotterdam om de zielen te yo winnen. na nga mutu esengeli toganye Jij en ik moeten winnen. combien d'âme yo so gagner mpo na Yesu Hoeveel zielen heb jij gewonnen voor Jezus? ozomona problème yango Zie je die probleem? prouve ye ti loba tala ngai soko omoni ser na nga na église eza ngai nga mutu nabongole motema na ye na Je ye moet de Heer overtuigen. En zeg tegen de Heer, als je deze persoon eloko ziet esalaki voor mij. ezekias Hetgene wat babakisela ye Ezekiel, 15 ans wat hij nog 15 jaar heeft gekregen. azongi ayebisi epa nzambe Hij komt terug en hij zei tegen de abi dienaar. souviens-toi Hij zegt, herinner jezelf. yo koyebisa nzambe akanisa nini Wat ga jij tegen de Heer zeggen? koya kuna église déjà mawa mingi Om zo naar de kerk te komen is mbongo een kutu ya probleem. église mawa mingi mbongo Zelfs het geld van de kerk. mawa mingi Probleem. babenga yo oyaka te Je komt niet, ook al bellen ze je. prière alini kota ata mpo na bolamo na yo moko okotaka Je te komt nooit erin. siko ozozela nini nzambe Waar wacht jij asalela op? Wat moet de Heer voor jou doen? alleluya Halleluja. paul alobi oyo yesu akokisaki te Wat hij niet heeft volbracht. nga nazobakisa yango na nzoto na Ik ga ngai het volbrengen to in mijn bapasi oyo nazokontinue Pijn kosouffrir die ik heb. nazokoakomplika l'œuvre de la croix Volbreng alleen maar het mission werk na van ngai het huis. kokisama Mijn missie moet volbracht worden. alleluya Halleluja. l'église il est temps de se réveiller De kerk, het is tijd om op te staan. ntango ya kosala na esili En er is geen tijd meer om te nzambe spelen. azozela yo comprendre Hij que wacht op jou. alingi ozala Hij spirituel wil dat jij geestelijk bent. nalobaki mercredi Ik l'homme heb charnel gezegd, aexistaka een te vleeselijke persoon bestaat niet. totangi 1 Corinthiens homme We charnel azalaka hebben, we te hebben gelezen, vleeselijke persoon bestaat niet. bible ezoreconnaître De deux sortes ya bato Bijbel, die erkent twee soit soorten oza mensen. animal Of je bent een dier, soit oza of spirituel je bent spiritueel. yo oza na ngambu nini Aan welke kant ben jij? soki ezali bongo gloire à dieu alleluya mais soki eza bongo te oza na ngambu ya nyama mais eza très dangereux mpo ntango bakopona bato bakufa yo mpo oza na nombre wana Wanneer Jezus goed mensen gaat uitkiezen, gaat hij mensen kiezen die aan de dierlijke kant zijn. En als je aan de dierlijke kant bent, is het een verlies voor jou. Dan ben je een dier. donc oza soso abona Dus je bent de kip van het nieuwjaar. ntango moto aza na posa babika Dus balei dan ga je al slachten. omitunaka te Vraag jezelf niet af. comment se fait-il bandoki Hoe baliaka dan? bato facile Dat voeden mensen, die medicijnen mensen, die eten mensen makkelijk. alleluya Halleluja. mpo baza banyama Het is omdat je bent een nyama dier. reklamaka te Een dier die eske ozofanda na mesa na yo Heb je wel eens, zit je wel eens op olingo tafel lia en je wilt je vlees, ozoloba wana je soso moet je limbisa voetstuk ngai eten, je moet een stuk kip eten en je zegt tegen je stuk kip, vergeef me dat ik je heb geslacht. oyebi so bindunda limbisa ngai Heb je wel eens tegen je groente gezegd, oh vergeef me Yes, groente dat Lord, ik je heb geplukt van de boom. mpo aza nyama aza destine Weet je alia waarom? Want het is zijn destinatie om gegeten te mais worden. nzambe azolinga te yo ozala Maar die Heer wil niet dat jij wordt geslacht. nzambe alingi ozala Hij spirituel wil dat jij geestelijk bent. zala mutu oyo aza Je moet een mbeka persoon zijn die een offer oyo is. aza na molimo Die een geest heeft. nzambe apa kodefendre yo Die Heer gaat voor je staan. eza bongo mama nzambe akotelema mpo na yo De Heer gaat je verdedigen. alleluya tocontinue mpo tosukisa romain chapitre 8 verset 12 ezoloba nini Romeinen 8,
Bible le dit, ainsi donc frères, nous ne sommes point redevables à la chair. Zo nu, broeders, wij zijn aan het vlees niet verplicht. Redevable lingolo bani. Verplicht, wat wil dat zeggen? Nyongo. Een schuld. Halleluja. Halleluja. Paulus zegt. Avec biso tout ça redevable à la chair. Hij zegt, we zijn niet verplicht aan het vlees. Weet je, een persoon die een schuld heeft bij jou? Weet je wanneer je geen geld hebt wat je doet? En de schuldeisenaar komt. En die belt aan. Wanneer jij kijkt en je ziet die incassobureau mensen. Wanneer je incassobureau mensen ziet, je gaat de deur niet openmaken. En je zegt nog tegen de kinderen stil, want de incassadeuren zijn aan de deur. En dan zeg je aan heel de huis. Daarom jij en ik. We hebben geen schuld van onze lichaam. Een persoon die spiritueel is, die heeft geen schuld. Als jouw lichaam is omdat jij verplicht bent aan het vlees. Jezus zegt, de prinsen van de wereld is gekomen. Hij heeft helemaal niks aan mij te verplichten. Ik heb geen schuld bij hem. Vraag mij wat. Hoe moet ik in een schuld? Wanneer jij steelt, ben jij in schuld bij de duivel. Wanneer jij jaloers bent, ben jij in schuld bij de duivel. En daarom komt hij het terugeisen. Omdat je wanneer je haat hebt in je hart, ben je in een schuld. Iets van hem. Heeft hij het recht om de dood te brengen in jou. Maar de persoon die geestelijk is, die zou geen schuld hebben voor de duivel. Wij zijn niet verplicht. Als de vijand iets verplicht aan jou, het is omdat jij iets van hem hebt. Jouw zonden is van de duivel. Jouw pornografische films is van de duivel. Je brengt jezelf in je zet jezelf in de schuldeisenaar van de duivel. Je bent niet geestelijk. Halleluja. Daarom wanneer 10.000 vallen, je zal ook vallen. 1000 zullen vallen, jij zal ook vallen. De persoon die zal staan is een persoon die geestelijk is. Ben jij geestelijk? Heb jij geen vijand? Zie je wat het jou pakt? En je zegt, ik heb mijn redenen. Het gaat je doden. Halleluja. Vous êtes redevable à la chair. Je bent verplicht aan het vlees. Maar spiritueel. Maar de persoon die geestelijk is, die is niet verplicht en heeft geen schuld bij de duivel. Halleluja. Halleluja. Want God heeft al zijn schuld betaald. En hij zelf die wandelt in het spiritueel. Hij wandelt niet in het vlees. En we zeggen, wij zijn spiritueel. We gaan niet wandelen in het vlees. Wij zijn niet vleeselijk. Halleluja. Halleluja. We gaan kijken. Jezus heeft het schuld betaald, kan je zeggen ja. Zulke boodschappen. Je kan zelfs de pastor haten. Je kan zeggen, pastor, waarom heb je niet boodschappen van ik zou gezegend worden? Ik zou huwen. Maar jij geeft een boodschap om mij te laten zien dat ik een schuld heb. Halleluja. Philippiens chapitre 2. Filippenzen hoofdstuk 2. Verset 12. Vers 12. Bible het boek van Filippenzen hoofdstuk 2. Je leest de Bijbel.
maar je leest geen Donc, Bijbel. oye, pasteur, Zo a yo. ben jij. Je wilde de pastor voor je Pasteur, bidden. atangela yo Bible. De pastor moet voor je lezen. Pasteur, akota mabondeli pona De yo. pastor moet voor jou bidden. Vraiment. Talanga mungongo ekauki. Mata chaussure oye nango te. Oyoki, hein? Ah. Donc, on va pasteur balinga ba pesa bango kaka. Mais yim tabondela rapona yo. Yo lali pongi pasteur. Naza bien te. Bondela. So pasteur De pastor, a lalité. die slaapt niet. A koti ba bondeli pona yo. Die gaat elke keer in gebed voor jou. Omo ye olombi peti. En dan kom je en dan heb je ook niet eens gezaaid. Alléluia. Halleluja. On a un message terre à terre, hein. Ik ga vlees op vlees, aarde op aarde. Pour ça, on a beter on a ndenga ba professionnel. Want als ik het gooi op professionaliteit, ga je het niet begrijpen. Philippiens chapitre 2 verset 10. Het boek van Filippenzen, hoofdstuk Bible 2. l'opini. Ainsi mes bien-aimés, comme vous avez toujours obéi, Daarom, mijn geliefden, zoals u altijd gehoorzaam bent geweest, travaillez à votre salut u heeft gewerkt in uw welzijn avec crainte et met zaligheid en vrees. lobiko na yo zui. Jouw redding Et heeft ça gevolgd. oyo nzambe Yesu Het is asaleli. wat Jezus heeft gedaan voor Mais jou. azo senga de ta Hij part. vraagt aan jouw deel. Part na ya sali yango. Hij heeft zijn deel gedaan. Alors il faut travailler sur quoi avec crainte Hij zegt, je moet et niet werken tremblement. in het vreesheid van de Yo Heer. makambo nzambe elengisaka lisusu. Ja, je dingen van God, laat je niet meer bevrezen. Makambo molimo ebangisaka lisusu te. Het geestelijke, het laat je niet meer bevrezen. Ozokosa Je liegt facilement na monoko na yo. makkelijk met je mond. Osaka na lisumu. Je speelt met de zonde. Mais awa bi crainte et tremblement. Maar hier staat er het vrees in aardbeving. Makambo nzambe fo elengisa yo eza De dingen spirituel. van de Heer moet je laten beven. Alléluia. Halleluja. Soko comprendre makambo oyo. Als je deze dingen begrijpt, Osalela nzambe nde ozosalela ye. dan ga je de Heer niet dienen de manier hoe je dat nu doet. Tokomi komaske évangile. We beginnen de evangelie. Soki nana te yo vérité te. Als ik jou de waarheid niet spreek, Donc yo ozozela. Omoni mag lo jij. esepelisaka bato. Évangile. Eloko esepelisaka bato eza nini? hetgene wat mensen blij maakt, Ayoka o paster pivo bakangi na mwasi. is dat ze, oh de pastor is Wana bafille is ebele. gepakt met een vrouw. Bapublie. En het wordt Yo mpe oza gepubliceerd. kotala ngo En jij publie. gaat het ook publiceren terwijl je van de kerk bent. 1 million de filles. A publié, pasteur wana toyebaki ye. Je publiceert Mais en je ntango nazo begint souffrir awa. dan de gekke dingen te Nazo zeggen. luka nzambe awa. Wanneer ik Ozo leid, publié te. wanneer ik leid en ik zoek de Heer, je publiceert mij niet. Maar Ntango wanneer ik gekkigheid tobuka doe, mabongo ga je longo mij na papa Gilbert publiceren. awa. Tolali awa liboso nalalaki awa. Yo publié yango te. Heb je dat gepubliceerd? Dat ik hier aan het Yo bidden was? ozozela kaka oyo nayoka Jij was soni. alleen maar Kom, dat zei je ik ook publiceer word mij. gepakt met een vrouw of een schaamte dat je Zoek mij kan je oor, loop publiceren. je ouwe. Je moet ook de nachtwacht Publiceer ook. publiceren. Publiceer ook de Lubatala voeten. pasteur na biso. Kijk de pastor. Ndenge azolala mpo na Hoe hij losambo mpo na slaapt op église. de grond voor de kerk. Wana opublié te. Heb je dat gepubliceerd? ozozelaka kozwelamba na nga sali te. Je wilt alleen maar dat je mijn vieze kleed neemt. Botombola yango tala Je ye. oog kan houden. En dan tokangi ye ozozala na elukuta. kijk wat hij heeft gedaan. nzoka azala nde akosaka biso. Kijk deze me oyebi pastor bapase die ngonga nazomona Maar te. jij kent de pijn niet die ik voel. oyebi bamikakata nonga nazobunda chaque Jij jour. kent de pijn niet die ik voel. yo tosala yango omesana. Jij doet het, je bent eraan gewend. omesana nango Je osalaka bent yango eraan deja. gewend de zonde die je pleegt. me nga kaka mokolo moko Ik soki alleen ekomi aan één dag, Publier. één keer. En je moet mij publiceren. ekoya mpe te mama clémence. papa gilbert akomi so yo mpo okomi betela nzambe maboko conservateur fanja kweya mpo publier Wacht niet op een zonde van een publier ye persoon. wabi emonu Wacht niet vivant op een zonde van een persoon om die te ntango azoni yo publiceren. komawa Maar publiceer ook het swa zonde van een mateya persoon. publier me osalaka yango te basouffrance nyonso wana yo ozomona yango te. Alléluia. yango nzambe azozela okoma spirituel En kosala yango daarom nzambe kan God, jete zodat jij nzambe azali bien aimé spiritueel nga namoni God is nzambe in na mijn vie na geliefde. ngai Ik heb God gezien in mijn leven. nga naza témoignage Ik ben een getuigenis. vivant ya Een nzambe levende getuigenis. nazalaki na vie oyo naza nango te Ik bien heb dit aimé leven niet.
Die mij van vroeger kent. Is omdat ik dit God ken. Een offer ben van goede parfum. Un sacrifice vivant. Een levende offer.
et agréable. En veel behaagt. Banda kubondela Nzambe. Bondela Nzambe. Nzamba sunga yo. Okoma mbeka. Osalela ele olengo salela kayete. Oyeba que tu as du prix à ses yeux. Osa n'importe quitter. Tu as de la valeur à ses yeux. Le commissaire mbeka notuya. Un sacrifice vivant. Un parfait de bonne odeur. Oh. My favorite your sight. Zamba sumayo. Zamba sumayo. Hear my heart's cry. Confie frère mon soumi. Desperately waiting. Sois spirituel. To be across the hottest desert. Yes. I traveled for your glory, for your glory. I will do anything just to see you, just to see you, to behold you as my King. Oh Jesus. This is where you are. Joy is who you are. Where you are. I wanna be where you are. Wanna be where you are. To see you, to behold you as my King, for your glory. I will do anything just to see you, to behold you as my King. There is nothing that will separate the love of Christ. Hallelujah. Même la mort est kukabulanga itina bolingo. Hallelujah. For the glory of God. Hallelujah, Jesus.
nyonso. Hallelujah. Jésus. Merci pour la bénédiction Zamba Pessi on après-midi à l'élo. Merci parce que nous avons qu'on yo to demeure spirituel.
Oui, Jésus a dit à cette femme de Samaritaine. Jésus a dit, il faut les faire en esprit, parce que Dieu est esprit. Oui, Seigneur, merci, parce que tu nous as parlé au travers de ton serviteur de demeurer spirituel. De demeurer spirituel. Parce que la Bible déclare dans le livre d'Éphésiens, chapitre 1, verset 3, Dieu nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Réma, merci éternel Dieu. Papa, pour comprendre, il faut te demeurer spirituel. Oui, alléluia Jésus, merci. Merci, merci. Alléluia. Amen. Alléluia. Est-ce que Motumoko a vu parler après-midi? Alléluia. Amen. Tika ete nzambe apambola mosali na ye pasteur Pivo pour un message oyo. Il y a des fois nalobaka que prédication eza inerte 1h30 mais prédication pona yo ezali parole oyo au saisir na mateya kolinga te o comprendre ebandeliti na suka mateya alobi ni nyango eza te yo luka ozwa liloba o nzambe abongisi pona na kati ya mateya yango ba disciple balobaki dit seulement un mot. Non, mosali oya centenaire alobi loba kaka liloba moko ekoki pona yo. Et quand tozo ya na ba lieu spirituel, on doit chercher à comprendre et à recevoir une seule parole que Dieu a préparée pour nous. C'est ça la prédication pour moi. Ce qui n'a vu liloba moko o esimbi motema na ngai na kanyango yango eza losambo na ngai. Alléluia. Tika ete nzamba pambola mosali na ye abakisele lisusu ya koleka. Message au pasteur Pivoatei. Ces derniers temps, il y a cette conversation à Madame Mwasi na ngai. Na yebisa na lobi église ils ont présenté peuple de Dieu matériaux toujours. Et ça système à diable. Bien aimé, diable a présenté notre matériel. Diable a yebisa yo tala. Soki osali wo tala moni ndako na pesa yo. Nenga lakisaka Jésus. Tant que Jésus azalaki na montagne azo prier pendant 40 jours 41 nuits, il lobi tango Yesu oki nzala nde ya ye. Sika bani ko présenter ye makambo oyo po ya mona po sala nini agumba mela. Mais Nzambe a présenté biso non d'abord matériauté, mais Nzambe a pesa biso d'abord promesse. Na tonga lelo la si moi si na lobi que Abraham dans son bima, azalaki déjà dans quelque chose parce que azalaki dans la serviteur. On dit jamais que vous avez un serviteur sans en l'autre côté. Azalaki là quelque chose, mais promesse on zamba pesa qui Abraham, et ça qui non d'abord richesse on saute comme on a mis mais c'est Israël au monde à l'élo. Isaac. Église change. Bible lobi nzamba pamboli biso na mapamboli oyo eleki nyonso ya molimo na lieu céleste. Parce que lieu céleste pour que na nzoto esprit nzamba pambola pasteur elobo oyo eza malamu mpona biso. Eza langage na alobaka souvent spirituel, demeurons spirituel. Spiritualité eza puissant koleka otomona na matériel. Spiritualité nem ke salaka obiso tomona. Libala na somba voiture na sala eza nango bien biloko na nyonso. Est-ce qu'il y a monde des priorité ya vie chrétienne? Même ça moi si na ngai eza conversation oyo ngai na moi si dans solo na mikolo. Gloire à Dieu. Parce que même si na l'hôpital soki biloko wana ezalaka priorité évangile nde Christ atika ba château asangaka meme punda asangi meme bateau mwa bateau ya mabaya azosanga ngo po akatisa mai mais il avait toute la divinité de Dieu en lui
ce qui est la priorité. Neto okende na ba bisiko yeso aleka to moni oyo yeso atonga na 3 jours. Oya tonga na journée moko. Oya tonga moni bilembo. Mais atikala otika tanda kuti. Atikate. Mais salini, yango même a refusé ko fanda na ndako bato batongi na konya fanda na motema na yo parce que Dieu est spirituel. Ça va pas la mos parce que nazo lo bebele boy parce que ça conversation na ngai on nazo le kalamo mikolo. Tout le monde a battu bazo perdre na entourage na biso. Tout le monde a battu kufa. Na fin na ndako na jo appel ya pasteur Gilles Max. Na ndimi ya moté to ba bengi ngai na bi non. Yete. Pasteur Gilles Max a kufa pasteur. Alors que ne ko enterré. Alors que nanzela voyage France, pas que ne ko enterré ndeko ya libota na ye. Accident ya kufi. Vendredi nazana mwasi na ye. Na matanga tozana na Belgique, na monie metosola quitté. Vendredi passé, donc une semaine après, à perdre mon bas. Oh! Chrétien. Ce qui ont le motika toujours. Na makambo za nango, basizani, basongi, balobaki, basimbaki, omonaki te, asalaki, okotika. Toza suna tante ya balobaki oyokaki bateya kinga oui faut bateya yo parce que on teya amen so siliki na yo évangile to kakola mote surtout na temps auto kakola évangile était vérité petit à la vérité batomuki ba toute vérité n'est pas bonne non toute vérité bonne a dit pour conquérir yo amen. Donc, pour la vérité, ma fout à tête comme ils savent. Demi-vérité comme une mensonge. Alléluia. Moi, quand on a la présence en Zambé, retraite des Arabiens sur Bolekiamo, au monde en Zamba, au fond, la bino licolo, au fond, les libino macambébélé, au monde a même passé dans un prêché, on comprend que, à passer qui t'en est, peut mettre en Zambé. Puis sommes nous en terre, alors nous sommes dans la haine, ça nous en terre, puis sommes nous en terre. Verset 1. Alors, nous avons préparé au fond. Avant, comme on a mis tombe à mon côté, 10 000 à ma droite, c'est que l'ango demeurer. Si vous demeurez, moi, ça me permet de nous sauter. Nous sommes demeurés, permet nous, puis sommes à l'objet sous. Et c'est mon amour à fanda kate. Permet à batongi, to bazo chola. Si vous demeurez, moi, ils ont dépendre, permet à n'aller demeurer. Oh, les très hauts, ça moko va mi balé. C'est clair, nous, ya moana. Alléluia. Tika ete nzamba pambola biso. Tozala bato te bazo yoka tango bakobimawa babosani nyonso bateyaki bango. Liloba nini oyo okangi na après-midi ya lelo. Kolinga te okanga ebele. Msusu okobosana diable akoya kokoto na mutu. Kaka oyo monyo comprendre. Kangango esalango ekoma prière na yo. Alléluia. Amen. C'est ça. Zamba pambola biso. Zambe asala biso ngolu. Moto ayebi abungisaki clé na eloko na ya litoi ya mwana chaînette ya pembe ake pa ya mama Georgie. Donc oyo oyebi ko bungisaki clé na yo, bungisaki boucle d'oreille, bungisaki chaînette
ya pembe okei epai ya mama Georgie azana yango aopesa yo. Et communiquer na biso ezali lobi tozali na prière en ligne à 5h du matin et à 20h toza aussi na live et prière na téléphone. Mardi za ndenge moko de 5h à 6h et 21h à 22h. Et mercredi toza na 5h et na 18h toza awa na église de bisika toza ko célébrer Nzambe. Et jeudi ndenge moko et vendredi 5h à 6h et 20h live Facebook. Et dimanche toza na oyesika pour célébrer Nzambe oyaba télévision. Alléluia. Tika ete mateya oyo interpellé ngai na yo. Bien aimé, makambo oyo ezosalema lelo eza makambo oyo ngana yo fo miso efongwama to comprendre. Tika ete Nzambe apambola biso. Totelemi bisika tozali wana bachante bazwi nini tozwa kopesa Nzambe. La kopesa offrande na yo epa Nzambe. Je t'ai porté dans mon cœur, et mon cœur brûlant d'amour pour toi, tu es mon yaya. Je t'aime, tu le sais, je te porte dans mon cœur, et mon cœur